Goedemiddag en welkom bij Joet. In het centrum van Ljouwert binnen verskate gebouwen ontrommen vanwege een bommelding. Het gaat om de kredietbank en de Gardenierswaai in Ljouwert en twee omlissende pan. Een onbekende persoon zou nooit twee maar de bank bellen ha, maar de mededeling dat er in het gebouw een bom lijdt. We hebben mensen geadviseerd om niks meer om te rijden en met alle voorzichtigheid het gebouw te verlaten. Politie, brandwachten en ambulances binnen der op Grut Utrecht. De omjouwing is voor een pad afzet. Verkeer kan daarom maar behind door de Oostergowaai en het Zuiderplein. De trein naar Greens rijden wel gewoon. En verslagjouwer Ronnie Porte is bij de kredietbank. Ronnie, hoe is de situatie daar nou? Op het stuit is het hier nog heel druk met al die mensen die het belangstelling hebben voor deze uitzonderlijke nice feit. Brandwacht, ambulance en politie is hier ook nog aanwezig. En belangrijker nog, de Friese bomexperts, 8 man sterk, binnen in het pand zelf. Ik ken het wel even onwijs, het gaat om de kredietbank, dat lijkt hier achter mij. Dat is het gebouw dat het vierste daar in de hoeken lijkt. Daarnaast is het AOC-gebouw en daarachter, wat je net zien kent, is nog het reclasseringsgebouw. En om drie panden gaat het, die ben dus ontrommen. En die bomexperts die binnen in dat gebouw? Op het stuit, ja, ze zijn wat heen en weer erin. Ik zeg ze krijgt nog boeten, maar ze zijn nou weer binnen. En hoeveel mensen binnen uit die gebouwen hellen? Het gaat om zo'n 50 man personeel en dat is voornamelijk van de kredietbank. Reclassering, daar zit ik nog een handje van mensen. En ja, in totaal zo'n 50. Als ik nog met die mensen praten kind die uit het gebouw moesten? Mensen van de kredietbank die net te spreken, die hun instructies kregen om net met de paarse te praten. Reclassering heb ik nog wel maar gewoon praten en ja, die kregen te jaren dat ze gewoon het pand verlitten moesten op restige wijze. En moesten alles lezen laten, zat het erbij lag. Dus de dossiers lezen daar nog gewoon niet op, zei Erik van hier van de mensen. Ja, het is nou afwachtje van wat er verder gebeuren gaat. Wij wachten al hier al met die bomexperts maar komen, want wat er dan in het pand ontroffen worden is, daar weten we eigenlijk nog helemaal niks van. Dus als het om een bom gaat, een brief of een pakketje, dat willen we hier al hier graag vernemen vanzelfs. Ronnie Porte wie dat vanuit het centrum van Ljouwert en in uw uitsturing van 6 uren meer over die bommelding in Ljouwert. Inwoners van de Jerrevinsterwijk de Gruiden binnen min te spreken over haar nieuwe uitritten. De gemeente had de wiek onpost. De uitritten binnen een stuk Lietse worden. Voor Willem Verwerda is de verordening hier al vervelend. Maar zijn boordentrailer kan het hier net meer fatsoenlijk op en aankomen. De fracties van VVD en CDA zullen het probleem met de gemeente onkaarten. De onpassings vallen binnen de regels, maar de gemeente zou in situaties een uitzondering maken. Het probleem is dat ik een uitreed heb die van 8 meter naar 3 meter is gegaan. Waardoor ik sterk nadelig beïnvloed word voor wat betreft het in- en uitrijden. Nevens een aantal buurtbewoners binnen ze net goed informeren over de verorings. De gemeente Heerenveen wil voor uw camera net reageren, maar zou toch wel met de buurtbewoners om tafel te gaan. De Friese politie zal op 1 dag tussen de 500 en 1000 openstaande zaken voor het werkje. Het gaat om bijgelijks onjeften van inbraken en mishandelingen dat de politie jaren net onttakkaam is. In het voor wordt besjoen wat de regelen worden mat om het dossier in 1 keer aan te ronden. Daarmee gaat een grote groep polities dan op 1 dag op pad en deze aanpak wordt letter mogelijk in heel Nederland trofeerd. Alle paraffine die het verleden week ontspeeld is op de Waatkust is opreden. Op de kwelders tussen Nijenbeeld-Ziel en Holvet is 4 kuub paraffine voor het hellen. Dat is maar de hand gebeurd om de natuur zo min mogelijk te verstoren. Het is nog net duidelijk wat het goed waar komt. Rijkswettersteed wil beziekje de skeer te verheljen. De scootjesielwedstrijden van de SKS kunnen van Joeta driedimensionaal besjoen worden op internet. Het gaat om een gearworking tussen Omroep Friesland en de SKS. De Ljouwerter computerontwikkelder Gameship had het ontwerp maken. Onder de hand van satellietgegevens van water scootjes binnen wordt er een verhaal nabouwd met water, loon en scootjes. Zo kun je correct zien wat er in de wedstrijd gebeurd is. Mensen kunnen zelfs bepalen uit welke positie wijze de wedstrijd zien willen. Dus je bent je eigen cameraman als het ware, je eigen regisseur. Dus je denkt, hé, wat gebeurde er bij die boei? Je kent ook even waarom in de tijd. Je zag even vanuit noorden positie. Je kan precies zien wat er dus bij zo'n boei gebeurt. Ik kan je van alle kanten bezien. Je kan inzoomen, uitzoomen. Van Joena kun je voor het eerste wedstrijd met 3D achteraf besjoen worden. Ook de wedstrijden van de dagen daarvoor binnen te zien in 3D op simmerinfriesland.nl. Inwoners van Zuidwest-Friesland konden vanmiddag zelfs bepalen wat voor stoel het nieuwe theater in Snits onskaft.
Bij het Stritte Theaterfestival in het Rand van Sneekers-Simmer binnen 3 proefstwollen voor het stadhuis zetten voor een echt referendum. Voor de leek lijkt er onderscheidend niet zo veel verschil in. Maar alleen het prijsverschil bijvoorbeeld is wel een heel belangrijk element en de mate van het zitcomfort. En dat testen we vandaag uit. Het publiek kan stemmen op zijn favoriete stoel. En de uitslag waagt het mooi in de kar van de stwollen van het theater. Takken hier oktober gaat dat hier. En dan ben we daar onder de waarsverwachting. Joen neemt de bewolking taal in vol te ruim. De zuidwestenwind helpt onrond matig of vrij krachtig en het is 17 graden. En morgen oerdag is het droeg, de zin is geregeld te sjen. Er stiert een matig rond vrij krachtige westenwind en het is 22 of 23 graden. En dan zag je het nijs in het kwad. Om 6 uur dan is het te weer. En dadelijk kun je sjen naar Boppenslag Café. Het Winde PC Partour is te gast. In de studio bij Simone Scheffer. Nog een mooie dag verder.